Er zijn veel verhalen bekend over Mata Hari in binnen- en buitenland, maar toch begon het allemaal hier, in de binnenstad van Leeuwarden, in dat huis. Op 7 augustus 1876 wordt Margaretha Geurijda Zelle geboren. In 1883 verhuist het gezin van de Kelders naar het Grote Hoekhuis in de Grote Kerkstraat op nummer 212. Hier bracht Margarethe nog een lange tijd van haar jeugd door. Ze ging naar het hofschooltje van juffrouw Buys en later naar de middelbare meisjesschool. Nadat haar ouders gingen scheiden, verliet Margarethe Leeuwarden en ging in het westen van Nederland wonen. Daar trouwde ze met Rudolf MacLeod en verhuisde in 1897 naar Nederlands-Indië. Ze kregen daar twee kinderen, een zoon die in Indië overlijdt en een dochter. In 1902 keert het gezin terug naar Nederland en kort daarna gaan ze scheiden. Nu moest ze zelf de kost verdienen en ze ging aan de slag als danseres. Margaretha was gespecialiseerd in geheimzinnige Oosterse dansen en trok hier veel aandacht mee. Ze trad op in verschillende wereldsteden onder de naam Mata Hari. Toen de Eerste Wereldoorlog uitbrak, bleef Nederland neutraal. Margaretha kon in de vrijheid de grens blijven reizen. Dat was heel handig omdat ze spioneerde voor Duitsland, maar ook voor Frankrijk. Een dubbelspionne. Haar codenaam was H21. Ze ging veel om met hoogofficieren uit het leger en ontfutselde belangrijke staatsgeheimen. Deze vertelde ze door aan haar vijand. Dit deed ze voor Duitsland, maar ook voor Frankrijk. Frankrijk kwam hier achter en ze werd op 3 februari 1917 in Parijs gearresteerd. Na een dubieus proces werd ze op 15 oktober 1917 geëxecuteerd. De herinnering aan Mata Hari wordt op verschillende manieren levend gehouden. Er zijn films over haar gemaakt en boeken over haar geschreven. Ook hier in de binnenstad van Leeuwarden, waar het allemaal was begonnen, zijn we haar nog niet vergeten.